En de MFK gaat regeren, dat zei premier Pisas in reactie op de overwinning. De partij heeft de bevolking bedankt voor de steun en zal dat ook aanstaande vrijdag tijdens een speciale kerkdienst nogmaals benadrukken. Maar de partij is zeer blij met de grote steun die het heeft gekregen. En Pisas zelf heeft laten weten dat de partij natuurlijk gaat regeren, niet meer met coalitie vormen. 13 zetels is een ruime meerderheid en daarmee gaat de partij de komende 4 jaar Curaçao regeren. Hij bedankte de parlementariërs Sheldry Ossepa en Gwendal Mercelina van de PNP nog voor het feit dat zij hun positie verdedigde als onafhankelijk statenlid, om het maar zo te noemen. Daardoor ontstond er een breuk en daardoor heeft de MFK volgens Pisas de afgelopen maanden kunnen laten zien dat de MFK daadwerkelijk nog 4 jaar moet regeren. Hij bedankte de parlementariërs, want als we nu nog met de PNP in een coalitie zaten we nog te onderhandelen. Hij heeft veel zelfvertrouwen in ieder geval gekregen van deze overwinning. En het is ook voor Curaçao uniek dat een partij